zag het licht in een kuil waar mijn moeder me achterliet. Naakt en zo koud van de honger ging traan. Zij wist niet beter, ze hoopte waarschijnlijk dat ik zo niet heel lang zou bestaan. Dan natuurlijk mijn vader, men zegt dat een vader de maagdelijke trots van zijn dochter verdient. De meiden was het leger en ik weet niet eens zeker, was hij nou vijand of vriend. Dus natuurlijk werd ik, want mijn opkomst was niet veel meer waard. De gemakkelijke bruid van het moordenaarschuim deed er aan. Kijk eens goed naar me, goed naar me. God, kijk eens goed naar me. Zie dan die keukenslet, ranzig van het zweet. Mijn wieg was een mestvaalt, mijn graf wordt een mestvaalt. Een hoer die men zo weer vergeet. Als je nou nog niet gelooft in mijn machtelijke gaven misschien. Geef me geld en ik laat je volgarne mijn glorie zien. Kijk eens goed wat jouw zachte krankzinnigheid doet met mij. Ik kan wel niet schilderen, ik kan dan slaan. Maar ik kan me verweren bij brute mishandeling. Liefde, dat kan ik niet aan. Dus vlieg op met je praatjes van jouw dolce nea bonjour. Ik ben niets, ik ben niemand.